Goedemorgen, we rijden nu in onze mooie hoofdstad Amsterdam. We zijn uitgenodigd door een klant om samen met hun opdrachtgever de verschillen te laten zien en te demonstreren tussen traditioneel strippen en strippen volgens de Exenter methode. Dus we gaan 2 lokalen strippen. Eentje wordt er op de traditionele wijze gedaan met stripper en een eenschrijfmachine. En de andere doen we met de Exenter 5535 en de strip Alupet, dus met een beetje water, alleen zonder chemie. Zoals je ziet loopt hier zo'n kabelgoot. Daar wil ik natuurlijk eigenlijk liefst geen water voor gebruiken, of zo min mogelijk. Dus wat we gaan doen is we beginnen hier zo strakjes met droog strippen met de strip Alupet. Doen we ook een stukje aan deze kant nog droog en daarna gaan we pas voor de rest van de ruimte water gebruiken om ook die pet te kunnen spoelen. Er zit standaard natuurlijk een rode pet op waarmee je hem transporteert of in je bus zet. Die halen we er vandaag vanaf en we gebruiken de strip Alupet. Die leg ik in een andere video uit hoe die werkt en wat je ermee kan doen. Maar dat is de pet die we vandaag gaan gebruiken. We beginnen nu eerst met het achterste stuk van het lokaal. Dit is het stuk wat we droog willen strippen. Nu is mijn pet natuurlijk nog droog, dus nu is het makkelijkst om dit als eerste te doen. Het stukje hier in het midden loopt niet helemaal vlak. Dus wat ik hier zou doen is toch eventjes een extra pet ertussen doen. Zodat hij wat meer dikte heeft en wat beter mee kan bewegen met de oneffenheid van die vloer. Dat hij toch in alle hoekjes en gaatjes goed kan komen, goed kan strippen. We hebben dit stuk droog gedaan. Nu zitten we ook op veilige afstand van die kabelgoot. Dus kunnen we de rest van de ruimte gewoon water gebruiken om stof tegen te gaan, pet te spoelen en het daarna ook weer makkelijker te maken om schoon te maken. Wat ik ga doen is, ik begin zo meteen eerst langs de kanten tegen de muren aan, met de rechterkant van de machine tegen de muur aan. Zometeen als er misschien wat meer water op de vloer ligt, kan het zijn dat je echt kan gaan spetteren. En op het moment dat je naar voren werkt, wil de machine het water naar links duwen. Dus daar maken we natuurlijk gebruik van. Dat is hem. Hele lokaal getopstript. Nu is het een kwestie van droogzuigen, namoppen en dan als het droog is kan die in de polymer gezet worden. Nieuw lokaal. We hebben afgesproken dat we in dit lokaal wat meer gaan verwijderen van de vloer. Dus we beginnen ook hier weer droog. Ik doe wat extra gewicht op de machine, 4 sets of met het nieuwe model 2 sets gewicht. Beginnen we droog achterin bij de kabelgoot. En dan de rest met water en wat meer water om goed de pet te kunnen spoelen. Dat was het droge gedeelte. We gaan nu het lokaal inzetten met water. We gebruiken, zoals ik zei, meer water dan dat we hiernaast hebben gedaan. Omdat we wat langzamer gaan werken, wat meer gewicht hebben en dus ook meer verwijderen van de vloer. Dus we willen meer water om het in te kunnen spoelen. Zo, ze zijn nu klaar hiernaast met het lokaal waar we alleen hebben getopstript met de polymer aanbrengen. We hebben het lokaal hier achter mij is net nog voor de laatste keer gemopt, dus we moeten even wachten tot het goed droog is voordat de polymer aangebracht kan worden. En boven zijn ze in een ander lokaal nog met chemie en de eenschrijfmachine aan het strippen. Dus die kunnen we straks nog even bekijken. Het belangrijkste verschil is dus dat de Exenter-machine zijn eigen gang gaat. Dan hoef je alleen maar te begeleiden. Je hebt geen inzet nodig en je hoeft hem ook niet eens onder controle te houden, want hij beweegt zichzelf. Komt in elk hoekje een gaatje waar je hem ook maar hebben wil. Je hebt het vermogen qua snelheid, dat hoef je niet aan te passen, want hij gaat uit zichzelf. En de beweging bepaalt eigenlijk ook meteen de kwaliteit van datgene wat je dus weghaalt. Dat is een heel groot voordeel. Daarnaast is dat je dus ook direct ziet wat je weghaalt. En ja, hij is qua oppervlakte is hij eenvoudig. Je hebt ook niet de kans om stukken over te slaan.
Want je maakt gewoon je rechte banen en dat soort dingen. Langer op één plaats blijft hij niet, want hij gaat verder voort. Dus dat zijn de grote voordelen die ik dus zie. Los van het feit dat het dus gewoon chemieloos is en dat het direct eigenlijk gewoon een resultaat geeft wat je gelijk ziet.